Het noorden is altijd richtinggevend geweest, gehard door tijd en verandering. Natuur vindt hier haar eigen weg, ongerept en ongestoord. Cultuur gevormd door geschiedenis, dat ons tot op de dag van vandaag zuurstof voor het leven geeft. Het noorden zorgt ervoor dat we met een vrije geest kunnen werken. Een veilige omgeving met veel groen, cultuur en een rijke geschiedenis. De perfecte plek voor mensen die willen innoveren, groeien en hun steentje willen bijdragen. Het noorden. De plek om samen te werken. Met gebundelde krachten werken aan big data, 3D-printing, robotics, visual intelligence en renewable power and propulsion. Waarom? Omdat soms iets heel kleins een hele grote impact kan hebben. We innoveren de wereld stukje voor stukje, zodat elk leven er beter van wordt. En zo creëren we een duurzame wereld. Waar we vroeger alleen van konden dromen, maken we nu tot een nieuwe realiteit. De cruciale factor? Samenwerken. Door samen te werken maken we het verschil, gedreven door nieuwsgierigheid en met het vizier op de toekomst. Zo blijven we altijd voorop lopen. En we zullen altijd blijven zoeken naar die stap voorwaarts. Wat sommigen als problemen ervaren, zien wij als kansen. Wij gaan verder waar anderen stoppen, zodat we altijd blijven bouwen aan de toekomst. Wij geven de toekomst vorm. Zo zorgen wij samen voor onze maatschappij. Stapje voor stapje. Soms zie je de innovatie niet direct, maar de impact is gigantisch. En dat allemaal doen we samen. En jij? Hoe innoveer jij de toekomst? Samenleven in het noorden is zuurstof voor het leven.